Goedemorgen, het is 10:30. We hebben lekker lang geslapen vandaag. We zijn nu even aan het ontbijten. En dan over een half uurtje vertrekken we richting kasteel Doorwerth. Dat ligt ongeveer 20 kilometer hier vandaan. Maar eerst gaan we zo meteen water laden, want we hebben bijna geen vers water meer. En bij de ingang er is ook een loosplaats waar je ook vervolgens vers water kan innemen. We zijn nu water aan het bijvullen. En nog iets over deze camping. Het is een enorm grote camping en er zijn ook heel veel faciliteiten hier. Er is een overdek zwembad, er is een restaurant, er is een snackbar, er is een redelijk grote supermarkt hier zo op de camping zelf, die ook nog betaalbaar is. Dus eigenlijk is dit wel een aanrader. De tuin wordt zilver gestolen en verstopt. En dat mag natuurlijk niet. We hebben 12 euro per persoon voor het kaartje betaald en het parkeren is hier gratis. We zijn een uur bezig geweest. Het is echt een prachtig kasteel. Het is helemaal gerestaureerd, want na de Tweede Wereldoorlog was het verwoest. En overigens, het is 4 keer gerestaureerd geworden sinds de nieuwbouw. We gaan nu terug naar de camping. We gaan naar de meren. Dat ga ik nou even inprogrammeren in de Garmin. Fantastisch apparaat overigens. Daar hebben we overigens ook een filmpje over gemaakt over deze Garmin. Dus als je geïnteresseerd bent, kijk vooral deze video nog eens een keer terug. Het ritje gaat ongeveer 74 kilometer binnendoor bedragen. Als we onderweg toch ergens een ijskraampje tegenkomen, dan stoppen we nog even. En we moeten ook nog even boodschappen doen, want we gaan naar vrienden en we hadden beloofd dat wij het eten mee zouden nemen voor de barbecue. Dus ook nog even stop in de supermarkt en dan vervolgens rijden we door naar hun.
Dus bij de volgende stop, dan zie ik jullie weer terug. Ik wil zeggen jongens, ik kom naar boven, ik ga niet terug. Dat je dat vast weet. En die meneer... Ik kan ook niet wachten. Gelijk een beetje file rijden bij zitten. Ik kijk een beetje samen dan. Ja, joh. We zijn vlakbij Montfort, bij Utrecht, dus we zijn er bijna. Dan gaan we dadelijk even lekker barbecuen met hun. En dan slapen we gewoon lekker in onze eigen camper in de buurt. En dan morgenochtend staan we weer op. En dan zien we jullie weer terug. Hi Maud. Hey JG, gaat ie goed? Hij gaat voortreffelijk. Mooi, ik heb al honger. Jij ook? Ja, absoluut. Goedemorgen, het is zaterdag. We zijn nu even aan het ontbijten. En vandaag gaan wij van Montfort naar Harmelen rijden. Dan gaan we wat familie bezoeken. En wat ik in Harmelen ga doen, ik moet een mal maken van een glasplaat. Van boven de spoelbak, die is kapot gegaan. En daar maken we een nieuwe voor. En die moet van hout zijn, want anders kan de fabrikant de glasplaat niet snijden. We zien jullie zo meteen in Harmelen. We zijn weer terug op de gratis camperstaanplaats in Harmelen. Het glasplaatje boven de spoelbak, dat was kapot en dat gaan we nu ook vervangen. En ik leg uit hoe we dit gaan doen, want het glasplaatje is namelijk niet meer te bestellen. Als eerste heb ik een mal gemaakt van karton. Om glas te kunnen snijden is er een hardere mal nodig. Dus gaan we deze vorm nu intekenen op multiplex. Dat gaan we dan uitzagen. En dan gaan we dat passend maken met alle gaten voor de schroeven exact op de goede plek. En als dat dan klaar is, dan gaat het plaatje naar het glasbedrijf. Ik moet heel veel oefenen, want die heb ik nodig. Ja, met een gehoorbescherming en een bril opdoen, hè. We zijn vertrokken uit Harmelen. We gaan weer richting Omrijden naar huis. De hele rit gaat ongeveer 250 kilometer zijn. En uiteraard rijden we zoveel mogelijk weer binnendoor. Dus geniet van de beelden.
We zijn Helmond voorbij. Het is 3:30. We gaan eerst even een broodje vis eten. Ik heb wat paling, ik heb wat haring. En als we dit op hebben, en dan hebben we onze rust ook weer even gehad na een paar uur rijden. Dan rijden we weer door richting Bonn. En we kijken wel hoe lang dat nog gaat duren. Als het te lang duurt, dan doen we onderweg ook nog spaghetti maken. Zo, we zijn weer aan het tanken voor de zoveelste keer. De tank is nog wel half vol, maar het kost €2,05 per liter. Dus we dachten, laten we nog even volgooien. De aankomende weken gaat het zeker weer duurder worden. Dus ja. Het is 7:30 en de spaghetti is klaar. We gaan nou even lekker een potje leeg eten. En dan ongeveer met een half uurtje gaan we weer rijden. Dus dat is rond 8 uur. En dan rijden we in één keer natuurlijk door naar huis. Want dat is ongeveer nog zo'n 80 kilometer. Geniet van de beelden onderweg. Hartstikke bedankt voor het kijken. Heb je nog wat gemist in deze video? Laat het even weten in het commentaarvakje onder. En hopelijk zien we jullie bij de volgende video. Aankomst bij bestemming.